Surinamers zijn Surinamers. Weet je, overal. Je gaat altijd wel die trekken van een Surinamer. Maakt niet uit als ze in Amerika wonen. Ja. Als ze op IJsland wonen. Die Surinaman blijft die Surinaman. Ik wil ook extra meegeven dat The Culture een interactief programma is. Dus als je een mening hebt hierover of wij iets hebben gemist, gooi het in de comments, laat het ons weten. Ja, en dan ga ik verder naar de volgende vraag, want we zaten er zo lekker in. Ja. Wat is in Nederland beter geregeld, maar in Suriname juist krachtiger, Patricia? Nou, waar Nederland sowieso goed in is organisatie, het structureren, werken volgens processen. Ja. Ik denk dat daar Nederland heel sterk in is. Ja. In Suriname is mijn inschatting, maar goed, ik ben daar niet opgegroeid. Ja. Maar Was hij wel, dus dan komen we zo bij jou. Ik denk dat hij dat beter kan aantonen, maar dat we heel veel werken vanuit het gevoel. Ja. En, maar ja, ik denk dat dat een betere vraag is voor Kwasi. Ja, wat je zei, weet je, gewoon structuur. Dat is hier nummer 1, denk ik. Gewoon echt structuur. Suriname gaat heel veel met feeling. En de lijnen zijn daar ook korter. Dus ik denk dat als wij zaken daar beter structureren, zijn simpele dingen zoals het registreren van werken, weet je, tekst, muziek, werk, al dat. Als we dat kunnen aanpakken, want we struggelen er al jaren mee. Er zijn tal van organisaties geweest die het hebben geprobeerd. Verpest ook. Ja, maar ik denk dat, maar dat zeg ik toch, veel praten. Maar ik denk dat wij het model van hier kunnen pakken, maar dan echt aanpassen naar een werkbare situatie in Suriname. Omdat de gemeenschap kleiner is. Het is ook een ander land. Hè? Het is een ander land, het is kleiner. Ja. En ik denk dat wij meer aansluiting misschien, of beter samen kunnen werken met dan de CARICOM. Omdat we daar, CARICOM heeft volgens mij ook 17 miljoen mensen. Dus ik denk dat we daar beter op zouden kunnen aansluiten. En dat zijn allemaal kleine gemeenschappen. Dus als we wat ook heel leuk kan zijn, als we een model creëren, dat zelf een exportproduct kan zijn naar het Caribisch gebied toe, maar het moet eerst werken bij ons. Zeker. Met de media, radio, tv. En nu hebben we ook social media, is ook een valide poot in dat geheel. Dus ik denk dat wat in Suriname speelt ook in het Caribisch gebied, denk ik, qua het organiseren. Structuur, plannen. Alhoewel er wel eilanden zijn waar het toch wel oké gaat als je denkt aan Trinidad en Tobago. Ja. Weet je, en Barbados. Het zijn kleine gemeenschappen, maar ze hebben het op een of andere manier fixed. Goed geregeld. Ja, dus zouden wij van kunnen leren om processen toe te kunnen passen. Klopt. Missen we dat echt in Suriname nu? Processen toepassen en werk plannen en gedaan krijgen? Ja, dus continuïteit. Ja. En natuurlijk ook, ik denk een stukje handhaving als dingen verkeerd. Gewoon, dat missen we echt. Zou je een voorbeeld kunnen geven als we nu in Suriname denken, hoe zou dat werken voor Suriname? Ik wil mensen thuis ook een beeld geven. Dat er dus echt gewoon een organisatie is dat als je een werk doet, want het is niet alleen maar muziek, teksten schrijven en dat soort, maar het is ook schilderen. Ja. Het zijn foto's maken. Weet je, fotografen, hun werk moet ook beschermd worden. Het vaak niet gebeurt. Ja. En mensen over de hele wereld gebruiken het in campagnes en dat soort dingen. Dus ik denk dat als we de kennis, want ik bedoel, er is heel veel kennis, ook van onze mensen. Ja, ik zat diaspora, maar ik zou zeggen Surinamers over de hele wereld. Juist. Is er kennis? Betrek ze bij. Geef ze wat ze toekomt. En laten ze het voor je elkaar zetten en gewoon monitoren. En dan komt het goed. Maar ik denk dat er heel veel Surinamers zijn die ook gewoon dat stukje willen geven. Ja. Niet iedereen wil er wat voor terug. Maar wordt het aangenomen als het wordt gegeven? Want we moeten wel heel eerlijk zijn. Er is een kloof tussen Surinaamse Surinamers
En diaspora Surinamers ook tussen haakjes, want ik hou niet van die woorden. We zijn Surinamers. Ik zeg altijd, het zijn Surinamers die misschien ze denken anders, omdat ze gewoon op een andere vlak van de wereld wonen. Waar je in principe, als je succes wil hebben, ja, zo moet denken. Surinamers zijn Surinamers. Weet je, overal. Je gaat altijd wel die trekken van een Surinamer. Maakt niet uit als ze in Amerika wonen, Ja. als ze op IJsland wonen. Die Surinaman blijft die Surinaman. En dat heb je meestal bij die hartelijkheid, awarang. Weet je, dat merk je direct van, oh nou, dit is, weet je, het maakt niet uit. Maar ik denk dat wij ook, of Surinamers in Suriname, ook gaan moeten accepteren dat ja, dingen anders kunnen en anders moeten als wij willen meedraaien in deze wereld. Dan gaan we moeten aansluiten aan. En de kennis haal je van de mensen die dus in die wereld zijn. Dat denk ik ook. Ja. Kijk, en het is niet dat je... Dat is ook vaak het gevoel wat ze misschien ook hebben. Komt dat onderwaardering. Hè? Zo voelen ze zich al snel ondergewaardeerd. Als iemand van buitenaf komt zeggen van hoe zij het moeten doen. Ja. En het is niet zozeer en soms zeg ik ook eerlijk, vanuit Europese of whatever, waar je dan ook woont. Je zei iets dat de snaar raakt. Ja, ik weet Moeten doen. ruim. Nee, maar het is niet van moeten. Die vertaalslag moet juist gemaakt worden van... Het wordt negatief, zeg ik. Klopt, nee, het wordt niet zo vaak van moeten doen, maar het is hoe je het ook kan doen. Hoe je het ook kan doen, weet je. Anders doen, inderdaad. Anders doen. En dan het als vooral positief oppakken, omdat we er beide uiteindelijk beter van worden. Klopt. Maar snappen jullie ook wel dat er een bepaalde groep kan zijn die gewoon heel negatief kijkt tegenover bijvoorbeeld die ZZP-zusters of broeders die naar Suriname gaan en Weekend Miljonair spelen? Terwijl hun leven heel anders in elkaar zit. Of dat er juist verkeerd wordt omgegaan ook met de Surinaamse cultuur die er al bestaat. En dat dat ook niet wordt meegenomen in de toepassingen die wij in Europa... Of dat het niet goed wordt toegepast in Europa, want het heeft ook zo'n waarde. Dus er zullen ook wel mensen zijn die denken van... ik wil wel luisteren naar jou, maar luister je ook naar ons? Is er een lijn waarop we naar elkaar luisteren? En dat vind ik belangrijk. We moeten inderdaad wel die verbinding zoeken, Ja. maar vooral ook naar elkaar luisteren. Ja. Weet je? En ik vind ook, je moet dat ook respecteren zoals zij hun dingen doen en hoe ze dat gewend zijn te doen. Maar ik denk wel, en ben ik met Kwasi eens, als we dingen anders gaan doen, misschien, dan kunnen ze er veel sterker uitkomen. Maar het is inderdaad hoe je het overbrengt. De acceptatie moet er vooral zijn. En ik moet ook, wat jij zegt, eerlijk zeggen, vanuit het Europese of waar ze dan ook wonen, we moeten vooral niet belerend gaan zijn. En ik denk wel dat we een voorsprong hebben in vele opzichten met betrekking hoe Suriname het doet. Maar hoe gaan we het mingelen? Hoe gaan we dat mixen om het wel tot een topproduct of eindresultaat te maken? Net als ik al zei, uiteindelijk zijn we er beide beter van. En we moeten dat eigenlijk wel doen, vind ik. Sowieso. Dan gebruik ik wel het woord moeten. Ja. Maar het is wel iets waar we als gehele groep alleen maar baat en voordeel aan zullen hebben. Zeker. Verlengstuk van elkaar, toch? Zijn we dan? Want het is Suriname, maar het moment dat Suriname het beter doet, en de Surinamers begrijpen de mensen die hier wonen, in België wonen, in Amerika wonen. Als we elkaar begrijpen, als we elkaar hebben, dus wat ik al zei, als we weten wat we van elkaar verwachten, dan gaat alles gewoon lekker gaan. Want als we elkaar niet snappen en niet op een lijn zitten helemaal, hoe kunnen we elkaar beschermen? Ja, dat gaat niet werken. Mijn volgende vraag meteen. Welke gate houdt talent klein? Toegang tot podia, labels, fondsen, radio, tv, playlist nu in de digitale tijd. Wat houdt de talent klein op dit moment? Want er zijn zoveel getalenteerde Surinamers. Ja. Zwarte mensen, laat me het goed zeggen. Er zijn zoveel getalenteerde zwarte mensen. Want Surinamers, waaronder ik alle Surinamers neem. Ja. Maar we hebben ook Afrikaanse mensen die echt gewoon getalenteerd zijn. En wij in Europa zijn nu wel inmiddels een grotere groep. Dus waarom is de vertegenwoordiging er niet naar? Dus wat houdt dat klein? Hier, Ja. hebben jullie een idee? Kwasi. Ja, nee, ja, ik ben constant aan het
onderzoeken, kijken. Ik hou daarvan om eigenlijk oplossingen te kunnen bieden als het gevraagd wordt. En dan gaat het bij mij weer naar het vorige antwoord. Er is geen of duidelijke groep, representatie, vereniging of verenigingen, want het hoeft niet één te zijn, waar artiesten, als ze nou willen komen exposeren hier, of als ze willen komen dansen hier, alhoewel ik het steeds meer zie dat er bepaalde dansgroepen en jongens en meisjes hier komen voor clinics en optredens, culturele uitwisselingen, maar dat het meestal dan ook gaat via een soort familielijn. Van, ja, ik heb iemand van Persoonlijke mijn werk- uitnodiging voor de visum bijvoorbeeld. Ja, en zo gaat het. Maar dat er een echte organisatie is, of meerdere, waar misschien ook wat mooi kan zijn, dat zij zeggen van, jongens, we zijn benaderd door deze organisaties en er is ruimte voor dit. Nou, dan gaat in Suriname maakt dan een selectie van de mensen die dan jaarlijks hier kunnen komen. En de meeste mensen denken direct aan Kwaku of zo. Maar er zijn meer podia waar mensen ook verder kunnen groeien. Zeker. Dus ik denk dat het toch valt en staat met, want als ik nu bijvoorbeeld mijn mensen wil bereiken, om het zo te zeggen, ik zit in Suriname, ik ben artiest en ik wil mijn mensen bereiken, waar ga ik naartoe? Een e-mail sturen of wie ga ik bellen? Ja, je netwerk. En daar is geen neutrale organisatie. Jonah, kijk, je hebt ook je kent zeker iemand bij Kwaku. Ik wil op Kwaku staan. Ja. Dus dan, Ja. Dat is niet de weg. Anders wordt het geen vaste weg. Dan is het gras nog waar we boren. Het moet van de beton worden. de persoon die dan dat regelt bij Kwaku, wie op de podia en de verschillende dagen moet staan, die gaat denken van, Masuma na you. Ja. Ziet die mail, kent die persoon niet echt, want heeft misschien niet die band met alle muziekstijlen of alle artiesten. Dus dan heb je al minder kans. Dus Wat moeten wij als entertainers afleren om duurzaam te kunnen groeien en dit soort dingen te voorkomen in de toekomst? ik denk goede representatie. Dus een echte... Een voorbeeld. Ja, je hebt managers, je hebt boekers. Maar ik denk dat je ook kan inschrijven hier bij een boekingsbureau. Maar wat dat betreft, moet ik zeggen, uit mijn ervaring, ik weet niet als het nu echt veranderd is, maar er zijn, hoe het in principe loopt de weg naar, is vrijwel onbekend. Ja. Want een manager in Suriname is ook een boeker. En die regelt Meestal het label ook. die gaat ook sponsoring voor je zoeken, weet je? En die Belangen verstrengelen. Ja, dus vaak, er moet heel veel, denk ik, bijgebracht worden. Van, oké, je bent artiest, wat heb je nodig? Als je buiten de grenzen wil neerstrijken en je ding wil doen. Maar het kan ook gewoon een promotour zijn. Het hoeft niet te zijn dat men jou boekt. Ja. Maar voor promo kan je ook gewoon buiten de grenzen willen. En moet ook eigenlijk. Okay. Ja. Mensen thuis, geef je mening hierover. Laat het in de comments. Sowieso. We zijn erg benieuwd wat jullie thuis ervan vinden, want we leren dagelijks. Ja, zeker. Dus laat je comments achter. Sowieso.